We hebben heel lang een trend gehad in de maatschappij van individualisering. En nu ontstaat echt wel weer meer dat behoefte om dingen samen te doen. De nieuwe trainer Jan Niebeek zet nou echt uiteen. En het is onder zijn leiding dat LDODK als eerste van Nederland begint met dat medisch trainen. Dat is een stap naar beter worden. Het team moet hem onderling wel wat meer uitspreken. Dat is een van de eerste zaken die het Niebeek opvalt. Er hing het wat in de loft bij LDODK. Het wordt alsmaar drokker bij de korfbalwedstrijden op Gediek. De sportieve ambities binnen Grut willen de beste van het land worden. De Nijbouw zit op het punt van begin. En deze teamsport van mooie en fraaie groeit. Hoe kan dat? Ik volg je dat al hier van binnenuit. Ik zet het wet erop met Ran Faber, een van de topspelers hier die uitkomt voor het Nederlands team. Hoe combineert hij dat? En wat denkt hij dat zijn team nog nodig had? En dat middistrain, valt het wat? Op een hele warme Nooisimmerdag zoek ik bij dat middistrain. Ze binnen al een paar weken aan de gang en trainer Niebeek krijgt wat zicht op het team. Het is wel fijn dat je je naam achter op het shirt hebt. Dat is voor mij ook makkelijk. Nou, dat het team heel erg open staat voor de vernieuwing die we aan het doorvoeren zijn. Dat ze er heel veel zin in hebben, dat de energie goed is. Dus dat zijn denk ik hele positieve punten. Ik merk dat vooral de eigen inbreng, dus het vertalen van ja, wat wil ik nou van mijn medespeler of wat moet ik zelf brengen. Ja, daar zit echt nog wel een verbeterpunt, vind ik, voor de selectie. Omdat je dan, kijk, als trainer kun je heel veel dingen benoemen, maar als de ploeg daaraan mee gaat doen, dan ga je 10 keer zo hard. Dus dat is wel een belangrijk element. Zij moet zichzelf meer uitspreken? Ja, de kunst is ook om geweldloos dat te doen, zeg maar. Dat je dus met elkaar in contact staat en werkt aan verbetering. In plaats van elkaar verwijten maken, want daar ben ik ook niet van. Ik wil eigenlijk wel meegeven, ja, je doet dit voor jezelf. Dus ik heb soms het idee dat het zeg maar gebeurt vanuit een soort gewoonte. Nee, ik vind ook dat daar gas gegeven moet worden. Dus daar zit wel een opdracht ook naar jullie in. Van dat zo goed mogelijk uitvoeren. Ja, want dan levert het ook wat op namelijk. Kom maar hier bij mij, dat is een hoepel vrij. We groeien als teamsport, dus dat is denk ik heel bijzonder. Naast de damesvoetbal is korfbal een beetje de enige teamsport die ledengroei laat zien. Dus, en ik denk dat korfbal echt bij deze tijd past. Dus het is een gelijkwaardige sport waarin, als je gewoon naar de maatschappelijke thema's kijkt, dan is korfbal, die past daar naadloos in. Dus ik geloof heel erg in dat wij een hele zonnige toekomst hebben als korfbal. En wat kan de maatschappij hebben om korfbal? Gelijkwaardigheid, man en vrouw, speelt natuurlijk een heel belangrijke rol. Het samenwerken, dus we hebben heel lang een trend gehad in de maatschappij van individualisering. En nu ontstaat echt wel weer meer dat behoefte om dingen samen te doen. Nou, korfbal is een sport waarin je niks alleen kan, dus je moet samen spelen. Dus ja, dat zijn wel thema's, denk ik, die in ons voordeel werken als sport. Kom aan. Laat je horen. Het werkt gewoon. Lekker rekst. Prima. Middies trainen. Ze doen het als eerste korfbalclub van Nederland. Doel is om samen meer balans te krijgen tussen inspanning en rest. Je merkt gewoon dat je om 7 uur of om 8 uur is, maar ben je nou zo hersteld. En normaal is dat dan om 12 uur 's nachts. En dan lig je in je bed bij spierpijn en verzuring. En dat is nou gewoon fit als de bedjes ligt. Dus dat is wel heel lekker. Viel die fitter, dat droog? Of? Ja, ik voel me wel fitter. Gewoon, normaal is dat inkakmomentje na het eten. En dat is nou gewoon, is dat nog steeds wel, maar dan ben je sleers, dus maar dan mij te geven. Ik wil eerst weer organisatie. Goeie paas, Marloen, net, die lange. Hoe vies het met die trainen? Leuk, het is prima. Ik ben flexibel met mijn werk, dus dan is het wel makkelijk te doen. Want hoe gaat dat maar in werk? Wat dost? Ik werk hier bij Kortswaag achter de bar. Ideaal. Dat is ideaal, ja. Ik kan het ook goed combineren, ja.
Je het gelijk achter de bar, waar je hier het veld op. Ja, of andersom inderdaad. Ja, het is perfect. Het is wel warm, joh, hè? Net normaal. Nee, het is echt zwetig blazen, ja. Maar op zich prima. Zometeen lekker douchen, dan is het wel weer oké. Verneemt het verschil, nou je medisch trainen? Nou, dit is mijn 4e keer in mee. Ik weet het nog net. Misschien op lange termijn wel voor de spieren of wat dan ik. Maar ik wil dat het wel lekker is als thuiskomt. Het stinkt bekleer voor de rij. Dat wel, ja. Ben ik bewust dingen aan het trainen of ga ik in mijn gewoontepatroon dingen invullen? Daar zit echt een belangrijk verbeterpunt. Dus dat vind ik, maar verder perfect, goed getraind, hard getraind. Maar er binnen toch ik nooit dealen om het medisch trainen, zegt voorzitter Gauke de Vries. Dat is de jeugd, de topspelers net met jocht in eerst. Werd ze normaal om hun heen trainen. Ja, trainen ze nou in de midjes. Dus daar maar we nou wat op vinden. Dat is topspelers. Jongens wordt zichtbaar binnen. En dat hoeft heus niet elke jongen. Maar voor de jeugd, voor de breedte sport, voor de oortopjeugd. Dat is wel een belangrijke. Hey. Het is nog een gratuleerde shirt. Ja, zeker. Wat leuk. Hoi. Hoe is het? Goed. We staan dan iets meer naar voren, dan doen we straks deze Duitsers aan. In de vakantieperiode had Ran Faber krek even tijd om mij aan te praten. Ran Faber is een van de topspelers bij LDODK. Van jongs af aan eerder bij de club. Korfbal is zijn grutte leefde, maar als het tijd had, giet er het wetter op. Alle gloeden van de natuur en een liedje wien. Ja, ik vind het fantastisch. Kom je zelf tot rust? Ja, denk ik wel. Al vind ik het ziel het leukst dat het net zo rustig is. Dat het gewoon hut waait en dan wat sportiever in de wetshoot en gewoon zo hut mogelijk varen. Dat vind ik wel heel erg leuk. Hij had zelfs zielinstructeur west. Nou, dan gaan we nog een keer hoe staan. En traint ik zielinstructeurs. Maar ja, daar had er nou geen tijd meer voor. Mijn dagelijkse week is wel wat saai, denk ik. Want het is sporten en als ik net sport, dan is het studeren, zeg maar. Dus ja, dat vind ik wel lekker. Ja. Gewoon die structuur, daar kik ik altijd wel op, zeg maar. Ik vind het wel nice om te hebben in mijn leven. Ja, en in de simmer liet ik dat wat meer los. En dan vind ik het leuk om te zielen of oren-dingen te doen, wat er dan maar op mijn pad komt op dat moment. En die afwisseling vind ik wel leuk. Ran speelt ik voor het Nederlands team. En dat betekent mandies en tiensdies trainen in Papendal en tongstjes mooi LDODK. Bij het Nederlands team wil iedereen natuurlijk strijden voor een plakje in de finale. Dat is, of om mij te gaan naar het toernooi. Dus de strijd onderling is ik wel volle grutters, is maar dan dat het misschien soms bij het team is. Daar leer ik wel van en dat probeer ik wel mee te nemen. Wij hebben natuurlijk altijd wel wat nuchtere Friesen voor het grutse gedeelte. En ja, ben ik wel eens wat bang om even wat conflicten te hebben of zo. En, nou ja, bij het Nederlands team dan giet het ik wel eens, reis het ik wel eens even de pan uit, zeg maar. En dan giet het ik wel eens even een keer een grens hoor. En ik denk dat dat ook wel heel belangrijk is om ja, zelf te ontwikkelen. Ja, en ik als team gewoon wat hechter en sterker te worden. Dat giet helemaal niet onaardig. Denk dat ik op een scootje ken? Jo, als Jip de Pijler. Ran studeert econometrie in Grains. Ze is maar een wiskundige economie. Hij zit op het punt om te beginnen met zijn master. En het is altijd wel wat een gepuzzel. Ik doe nou eigenlijk alles thuis vanuit het boek of vanuit de slides die dan online komen. Is er net dan een aparte regeling voor die? Ik bedoel, is toch topsport, hè? Ja, ze hebben ook wel een regeling ja, bij de universiteit. Alleen nog, ja, het is een beetje per docent afhankelijk wat hij daar rekening mee wil houden en in hoeveer die daar in mij wil gaan. Dus ik heb bijvoorbeeld een minor die een wiskundedocent. En nou ja, de begeleiders van die minor die zijn heel erg flexibel. Dus ik hier bijvoorbeeld het WK midden in mijn stageperiode, dat kon al jaar regeld worden. En verslagen die kon jeder of letter inleverd worden. Dat weer al jaar prima. Maar ja, daar ben ik wel wat buitenlandse professoren, zeg maar, die al jaar iets minder binding met sport hebben. En ja, die doen daar iets stugger daarin. Ran Faber is ik dit jaar mooi naar het Europees kampioenschap. Wereldkampioen eerder al worden, maar hij mist nog één titel. Landskampioen. Er zijn een paar doelen die ik hier in het korfballen leven, zeg maar. En ik heb er een paar al hellen, maar ja, de eerstvolgende is toch wel heel graag een keer Nederlands kampioen worden. En mij de club waar ik begonnen ben. Als het plakhast in het Nederlands team, dan krijg je de vergoeding. Zoals dat regel in de topsport. Maar voor de meeste spelers bij LDODK hield dat net. En nou de medisch traind wordt, vreeg het dat wel meer van ze.
De club wilde ik naar een systeem van vergoedings. Ik denk wel, als we de korfbalsport op de next level bereiken willen, dan moet dat wel gebeuren. Want wij zijn eigenlijk de enige sport waar net betalen wordt. En werd wel enorm voor getraind wordt. Hè? Dus het is al vanuit de intrinsieke motivatie. De ouders zijn stil. Je hoort alleen de trainer. Scheidsrechter beslist. En ja, ik heb soms ook wel eens zeg er nou wat van. Maar nee, even door. En ze hoort het ook. Ja. Ja.